moeder, ontvoerd door zijn vaders woede. Maar hij was te jong en te zwak, maar groeide op in het riddervak. Een geboren bastaard, dat ieders hoofd bleek te zijn, een lichtgevende zoon. Onder sterren, de manen en zonnen, aan hem die nooit werd overwonnen. Dat staat er in mijn hart gesmeten, want dan in ieder weet dat hij die mij zal dragen, nimmer kan worden verslagen. Hoort hoe ik spreek, Excalibur, het zwaard van koning Arthur! Ja. Hoor je even de toren op de achtergrond? Ja, tuurlijk.